Een heel goedenavond en welkom in de Jacobskerk op de Markt in Winterswijk. De plek waar eigenlijk altijd alles al samenkomt. Van markt, middenstand, mensen om je heen, van vislucht, verkeer, maar ook van het volksfeest. Van opstanden, revolutie, van geloof, hoop en liefde, maar ook wel van verdriet. Kortom, de plek waar het leven wordt gevierd, maar waar ook de dood, waarover de dood wordt nagedacht. Het licht en het donker, het is er beide hier midden op de markt in Winterswijk. Laten we samen zoeken naar het lichtknopje. Laten we beginnen. Laten we naar binnen gaan. Turn your lights down low. Never try to resist, oh no. Oh, let my love come tumbling in into our life again, saying, ooh, I love you. Als het oren zou hebben, zo'n gebouw zo oud, toen en nu kwamen ze dronken uit de kroegen. Toen was het gevuld en nu is het ook gevuld. Het staat er nog en elke dag komt het zonlicht door die ramen weer hier binnen, als een vuurtje wat gaat branden. In diepe eenzaamheid gestorven. Hoe kan dat? Hoe had ik daar iets aan kunnen doen? Hoe had u daar iets aan kunnen doen? Zien we niet genoeg naar elkaar om? Hoe kunnen we toch die verbinding maken? Een zingende barman in de schuldsanering. De blues ten top, volgens mij. Mag het licht aan? Maar ja, het liedje gaat over mag het licht uit. Hoe kom je eruit? Misschien heel simpel, door zelf aan de slag te gaan. Met je rug recht, pak je kans. Maar ja, niet iedereen kan dat. Gevangen zitten in schaamte of een isolement. Of elkaar niet begrijpen door een oorlog die voorbij komt. Hoe pak je jezelf dan bij de klarren? Het overlijden van een naaste kan zomaar kleur geven aan een dag. En de dood heeft niet het laatste woord. Er blijft kleur. En als je in je eigen donkerte zit, mensen met goede raad, om dan lekker naar huis te gaan. Nee, want dan zit ik juist in dat donker. Ik wil juist naar het licht en dat is soms juist buiten. Of misschien boven je. Of meer in je. En mensen begeleiden naar de finale. Zo horen we op de film. De finale van hun leven. Of de finale van de avond. Dat mensen dronken naar huis gaan. En dat je nog één liedje voor ze wil zingen. Dronken aan het einde van zo'n nacht. En dan zie je in je dronken bui het licht wel. De volgende ochtend is het vaak knap donker. Pluk de dag. Leef je leven. Geniet ten volle. Een beperking die je maakt wie je bent, is dus geen beperking. Het is je mooie ik. Maak je hoofd licht vanavond. Loop hard. Maak kunst. Geniet van muziek. Ga je eigen lichtknopje vinden. En doe dat licht aan als je het nodig hebt. Of zoek anderen en vraag om hulp. De wereld is een stuk mooier als je hem gewoon niet ziet. Want iedereen is dan gewoon gelijk. What a wonderful world.